Goedenavond en welkom bij het Boppenslag Café. Maar als onderwerp shorttrack. Aan tafel de cracks Shinky Knecht en Daan Breusma. En shorttrack trainers Gerrit Segers van Trias en Niels van der Heijden van de shorttrack club Heerenveen. En het publiek, jullie jaren zal. Ik ben zelfs de bruste shorttrack fans van Daan en Shinky. Alle jaren man en vrouwen uit de bouw. En ze zitten nou nog net aan tafel, maar de eerste giet nou onderwijs en dat is Shinky Knecht. Shinky Knecht, Nederlands beste shorttracker, is binnen in Bontegeer. Shinky wil eens automonteur worden, maar omdat hij wel aardig rieden kan, zit hij nou wat minder onder de motorkap. Toch sleutelt hij nog wel eens om zijn eigen lila pick-up. Shinky die eerst al lange baan rieden, maar is meer een man van het kwattere werk. In januari dit jaar viert hij zijn grootste succes. Shinky wordt Europees kampioen. Shinky is een man van maar een beetje worden. Als hij als eerste Nederlander een zilveren medaille helpt bij een wereldbekerwedstrijd, dan is dat... Ja, dat is echt geweldig. Ja. En dat hij te betiert juicht en zijn gouden medaille verspielt, dan is dat... Ja, echt dom. Shinky had Chinese roots. Zo komt zijn beb uit China. En Shinky is de nek een Chinese naam. Zo betekent Shinky in het Chinees Shinky. Oh, wat was toch vaak wat doet die namen jaren, hè, Shinky? Ja, maar ja. Hè? Het is een handelsmerk wel een beetje. Nou, ik denk het ook wel, ja. Ja. Want wat betekent het nou eigenlijk, die Shinky? Waar komt het nou bij? Komt het nou echt uit het Chinees? Nou, ik weet het net. Maar mijn onkel die dik zijn en die overleed op zijn zegje en toen hebben ze mij ernaar vernomen. Toen bist verneemd naar die Ja, domke. ja. En die heette Shinky. Het is gewoon Ja. een familienaam. Ja. Niks Chinees. Nou ja, een beetje misschien, maar dat zal wat mij vallen. Maar die beppen wie wel Chinees? Ja. Zij is. Nou, dan is Ja. het nou voor elke niet duidelijk wat Shinky bij Ja, komt. Maar wat het inderdaad. betekent? Ik zoek net weten. Nee, baas van het ijs. Dat denk ik. Zoiets, Zullen hè? we daar Ja. maar over? Ja, baas van de kwattenbaan. Ja. Even heel kwart hoe dat juichen nog van het Arroende Weekend. Dat de betierde juichen. We komen er aanstoch even wat wietwijdiger op waarom, om die te pesten. Maar even kwart, hoe vaak bist er op ons sprutsen en Nou. wat hij meest in die zijn? Ja, ik denk wel heel erg vaak, maar ja, ze zijn echt, ja, ik ken iedereen opkomen natuurlijk, maar ja, ik zei zelf, ik al zelf zei, het is gewoon erg dom. Met dat gewoon net weggebeuren eigenlijk. Is het een oorwolders gebeurd in het shorttrack? Nou ja, ik denk het vast wel, maar ik heb er nooit juist jongen eigenlijk. Nee. Nooit juichen voordat je hoe de schreef bent, hè? Ja. Oké, dat heeft leerd. Ja, zeker. Daarvan. Oké. En nou ja, het wie een machtig weekend verder. Het Ja. wie, nou ja, ups en downs wat dat betreft, maar een gigantische up. Ik erbij, wat wie voor jou nou mooier? Dit weekend of die Europese titel? Nou, dit weekend is natuurlijk hartstikke mooi voor, maar gewoon voor het individuele weer de Europese titel, ja, dat doet natuurlijk wel op mij. Dat vind ik zelf gewoon echt geweldig, ja. Dat bleef hij langer in het geheugen Ja, staan. denk ik wel. Oké. Ja. Nou, vreet je we die maat ik wat hem nou langer in het geheugen bleef. En dat is Daan Breusma. Daan Breusma is binnen op het Heerenveen, maar groeit op in Oudeboorn. Het warp dat ook marathonrieder Jorrit Bergsma mooi komt. Het talent van Breusma wordt al betiert oppikt door de Russische retreatcoach Kosta Poltavec. Als Breusma net bij shorttrack en dwanden is, zit hij thuis op de borkerij bij Heit en Mem en riet hij op de shovel. Dat doet hij dan benammen in de simmer, want Winterdois leidt de focus op het shorttrack. Breusma riet hem bij de achtervolgingsploeg geregeld in de prijzen, maar een echt grote verrassing is zijn eerste individuele medaille bij een wereldbekerwedstrijd. In China leidt Breusma beslag op het brons op een 400 meter. Het Aron Weekend pakt Breusma een gouden medaille bij de achtervolgingsploeg op de wereldbekerwedstrijd in Dordrecht. En dat zorgt ervoor dat Nederland op het WK, nevens Breusma, absoluut topfavoriet is voor goud. Daan Breusma, graag op een show in rustige tijden. Heeft dat deze week ook dien? Nee, deze week net nee. Maar Nee. als ik er de tijd weer voor heb, dan doe ik het wel weer een, ja. Ja, want dat is ontspanning voor jou. Ja, dat vind ik wel lekker. Gewoon even het verstaan op nul, lekker aan het werk. Ja, dan kom ik altijd helemaal weer even bij. Denk ik weer. En dan daarna denk ik wel weer. Ja, het is een week wel een rustige week aan. Ja, deze week heb ik gewoon een beetje thuis, een beetje, ja, ik heb een keer fietst, maar voor de rest hebben we even rusthand. En nou beginnen we weer wat. Ja, geen ijs zien, geen natuurijs zien. Ja, wetter op de ijs. Ja, wetter ja. We gingen fit voor het EK. En toen wie het al je wetter en ellende. Dacht nou ja, we zitten wel. En toen jedden we al, nou, het begint te vriezen. En
Dan denk ik, nou ja, shit, we kennen het dan niks van Ferrari. En we komen thuis en dit Wessa. Ja, mooi balen. Ja, dat is wel heel jammer. Ja, en dan weer ik nog het FK shorttrack op Natuuris. Daar hier je toch eigenlijk bij wezen, Matten, of net? Ja, nou ja, wij hier op dat moment toch krijgen wat belangrijkers. Ja. Nou ja, dat hoor ik je misschien, ja. Ja, maar dat Natuuris, dat liep het me wel dat je dat wel kriebelt ik, toch? Ja, nee, zeker. Ik heb graag wel even wat rondjes rijden willen. Ja, even een marathonje tussendoor. Nou ja, dat weet ik net, maar toch even, hè, maar ja. Het ziet er net in. Nee, het ziet er en net dit in. week een machtig weekend. Ja, zeker. Ja. Daardoor is het nog net 100%. Daar heeft problemen gehad met die fitheid. Op hoeveel procent zit het nou? Nou, ik denk dat ik nou wel weer op 80% zit wel weer. Ik giet op zich, qua ritme giet het nou wel weer heel goed. Maar ik ook gewoon op wat langere afstanden zei ja, dat kan ik nou gewoon, dat kan ik gewoon nou net doen. Dat verneem ik gewoon, ja, dat heeft gewoon wat tijd nodig. Ja, dat heeft hem heel lang opgebouwd. Wie is er hoe traint? Ja, en het ging eigenlijk voor Azië, de wereldbekers daar, ging het heel goed. Dan heb ik een soort machine getraind. En nou, die kennen toch de volle rondjes en dat soort dingen toch iets makkelijker nog dan dat ik het koer. En omdat het zo lekker ging, heb ik dat wel steeds dienen. En toen heb ik ja, de volle dienen eigenlijk. En nou, ik wat beter in wat mijn lichaam passen met. Maar ja, dat wist ik net. Is er dan net in die tijd daar voor waskogend? Ja, dat weer wel vaker vregen al, maar wij trainen pas echt 2 jaar echt hard. Nou, met Jeroen. En daarvoor trainen we ook wel, maar ja, daar voelt het al wel mooi. Dus ja, zo goed ken ik mijn lichaam dan ik nog weer net. En ja, nou, hier heb ik zeker wel van geleerd. Ja, en een oor kan die lichaam net vielen. Nee. En als je het lekker giet, dan denk je, nou, ik ken er wel weer wat erbij. En ja, dan verneemt dat net, maar dat komt pas later. Maar de tekenen herkent nou wel jij? Ja. Oké, een trainer kan net vielen, hoe is het die vielst. Nee. Maar een trainer kun je wel heel soort leren. En die hebben ik 2 van aan tafel. Gerrit Segers en Niels van der Heijden. Kom erbij. Gerrit Segers komt van Verwet en is als Lietse Gerrit opleidend als schilder, maar had neer professioneel een kwast vasthouden. Eind jaren 80 werd Segers trainer bij het Ljouwerter Trias. Trias is in die tijd hofleverancier van de kernploeg. Er komt een soort talent uit Ljouwert. Segers hoort op als trainer in 2004 en misschien dat dat wel de reden is waarom al dat shorttrack talent nou op het Jereveen zit. Niels van der Heijden komt van Jesterwoude en is nu shorttrack trainer op Tialf. 3 jaar lang wie hij de trainer van zowel Sjenky Knecht als Daan Breusma. Van der Heijden had zelf ook een shorttrack dien, zo werd hij Nederlands kampioen. Maar dan wel bij de C-junioren. Och, wat sneu nou, hè. Niels, dat wist net echt, hè? Nee, daar lijkt ik niet op. Nee. En leuk, hè, de beelden waarom te zien. En ben je hem nog zo jong? Ja. Dat zal, het liep het al heel lang lien. Ja, dat liep het zeker. Anders komt het niet. Ja. Toen is het woord knaper voor me. Ja. Gerrit Segers, ken ik nou eigenlijk zeggen dat jullie een van de groenlizers van het shorttrack in Friesland binnen? Nee, ik denk net. Nee. Jim Kalsbeek het Trias oprichten en ik ben er pas in 85, 86 maar de selectie begonnen. En hoe waren je trots dat vuurgrepen van dat shorttrack? Ja, ik werkte in de ijshal als ijsmaster en ik had zelf ook nog niet hierin, maar de bewoording kwam heel vlug op me af. Oh ja? Dus dat weer de leeftijd, denk ik. En, maar dat speeltje shorttrack, dat is gewoon geweldig. Ja. En ik ben toch met het schoolschaatsen en met de recreatiegroepen begonnen. Trainingscursussen dingen, dus toen ben ik begonnen met shorttrack. Ja. Niels, hoe heeft u dit al rond de weekend beleefd? Heeft u daar in Dordrecht West of kiest u toch voor die eigen natuurreis? Nou, ik had de kaartjes al thuis liggen, maar ja, ik zat nog erg in twijfel van zou ik heen, zou ik niet heen. En ja, ze voorspelden natuurlijk dat het ijs wegging. Ja, toen heb ik toch zelf maar mijn schaatsen weer aangetrokken en het ijs opgegaan. Dus ja, helaas ben ik er niet geweest. Daar heeft er net bij West. Nee. Maar hoe heeft het beleefd? Heeft het wel bezocht om het te volgen? Ja, natuurlijk wat op internet kijken en natuurlijk op televisie is er ook wel wat op geweest. En dat is toch mooi dat je oud-rijders van de vereniging ziet dat die toch een mooie prestatie neerzetten. Ja, en voor de mensen die het niet kennen, doe je zelf shorttrekker. Ja. Dat is, die carrière is eigenlijk afbrutsen, toch eerst een brutsen reg en daarna nog een auto-ongeluk. Ja, dat klopt, ja. En dan is nou trainer. Ja, het blijft kriebelen. Het zit eenmaal in het bloed en dat krijg je er niet uit. Ja, en heeft deze jongens ik traind? Ja, die heb ik een paar jaar training gegeven. Ja, kosten hebben ze eigenlijk bij het jeugdschaatsen. Ja. Bij het jeugdschaatsen weggehaald. En
die heeft de basis gelegd. En ja, de laatste paar jaar heb ik met de jongens intensief gewerkt. En toen zeeg ze het natuurlijk al. Ja, Dit worden knallers. Ja, tuurlijk. Die jongens hadden gewoon altijd al talent. Ja, en als trainer zijn moet je het gewoon een beetje aansturen. En ja, als je talent hebt, dan komt het allemaal wel. Ja, dan komt zei het ze allemaal dat. goed. Nou, talent hebben ze. Absoluut. Talent voor Juich en ik. Shanky, nog één keer? De 1000 meter? Ja, Oké, daar komt hij. Hij moet het gaan afmaken hier. De Canadees op een lengte. Shinky Knecht op weg naar een overwinning. Hij juicht te vroeg. Guillaume Bastille verrast Shinky Knecht en doet het licht uit in Dordrecht. Wat een verrassende zege en wat een stomme manier om een overwinning weg te geven van Shinky Knecht. Hij klapt, hij juicht, maar hij doet dat voor de Canadees. Hij juicht, maar hij doet het voor een Canadees. Zeker, nou, we hebben er wel even een kwart uur gehad, maar als het weer waarom just, was dan iemand kon doeken of denk je van... Oh nee, nou ja, het is gebeurd en ik ken er nog niks meer aan. Nee. Ja, ik ben zelf aangewacht. Echt weer? Ja, nou ja, met dan verder dan net. Ja, je mag ik net weer waarom zijn. Nee, vooruit met die blik. Ja. Kijk. Ik heb het al, dit is stoere bouwtaal gewoon. Ja, zij is het, ja. Maar, zo'n moment, dan word je wel door de groen natuurlijk. Ja, nou, natuurlijk, de eerste paar seconden natuurlijk wel, maar ja. Ja, ik ken er ook niks meer aan. Nee, Hè, hoe ja. kon het gebeuren? Nou ja, dat kan je net zien op beeld, maar een rondje voor 10 op de finishlijn, dan zie ik op het scherm, dat hing dan in de hal en dan zie ik mezelf op en ik denk, nou, ik blijf 3 meter voor zo'n beetje, dan denk ik, nou, dat kan het meer mis. En aan de laatste rugtijn voor de finish voel ik wat stil en daarna dacht ik eigenlijk helemaal dat ze me überhaupt nog wel inhalen konden. Dus ja. Wat zei ze dan? Hoogmoed komt voor de val. Ja, ja. En dan moest ik net naar het scherm zijn. Ja, dat doe ik altijd, hè? Ja? Ja. Even zien hoe het hier zit. Nee, maar even zien hoe wie erachter me riet, of we er überhaupt nog in Dus achter dat is je referentiekader eigenlijk een Nou beetje. ja, net elke hal had dat scherm naast. Nee. Soms hing het in het midden, ja, dat kan je net zien. Maar Ja. de meeste hallen had gewoon op een kopse kant een scherm staan. En Ja, het is eigenlijk een moment van onoplettendheid. ja, eigenlijk wel, ja. Zo deed dit nou komen aan? Nou, net meer denk ik. Maar wat tochst? Nou, meestal is Shanky degene die laatste actie maakt. Dat wie het. Inhellen, Ja, zei die ze maar. inhellen. En die woont vaak op dat soort manieren nog. En als je nou weer een keer bij hem ziet, dat hier dat ik net verwachten. Maar nou, dat heeft er wel een soort van leer, denk ik, ja. Zei En ik ze denk dat? iedereen van uw team wel. Ja? Ja. Ja, wat er zijn? Nou ja, ach. Jeroen is de trainer, die wie ik, die zei ja, dat is heel dom. Maar die koerde ik net leuk om weer, die moest er eigenlijk meer om laten. Want ik dacht, ja, hij dat het zelf altijd behoren en nou gebeurt het hem een Ja, keer. En ja, ja. dat is jammer, maar dit gebeurt er nou nooit weer. Dus, Ja. Nou, en dan de man die het voor de livestream of voor de televisie ziet. Ja, nou ja, de lichaamstaal zal ik er nog. Had je dan eens een keer zo'n actie door, clear. Ik zal altijd in de 30 seconden erover nadenken en heb ik even vooruit zien. Want je kent er wel in heen gebleven, maar dat helpt niks. Nee, zij is net dat. aan. En er is wel heel wat positiefs achter Tuurlijk. elkaar, toch? Zulke De talenten, achtervolging. je maakt ze net al afbronnen. Nee, zij is ben dat. super talent. Maar de achtervolging, dat is een volle mooie verhaal, toch? Laten we daar ik even naar zien. En dan kun je me even vertellen hoe het gaat. Nou, jongens, dit is het laatste rondje. Bam, en de gist. Vierde staat hij voor? Nou ja, dat zeg ik. De zegt het zelfs. Ik hoor gewoon niet mee hoe ik was, maar ja, op het moment dat ik ik zie er met 200 naar achter en ik moest een beetje in Gotje tegenrijden. En op het moment dat ik het tegenrijd, dacht ik al, nou ja, voor mij kan ik er maar gemaakt langs. En ik zet hem in bocht een beetje weer op en ik schakel de Sabadell schakel. Ja. Dus ja. Maar er heeft natuurlijk al heel wat werk over verhaal. Ja, Dat zei we nou. ja, Er gaat al heel wat werk over verhaal, maar daar ik dan. Nou, wij zien wel al toen we al hier nog 2 keer rijden moesten, toen zeg ik eigenlijk al, en dat zegt iedereen wel. En zo ik zie elkaar van, het ging best wel makkelijk. We zitten er mooi bij. Het zei, nou, want één kunnen we gewoon nog wat doen. En gewoon vol gas en een shit wel. Ja. En nou ja, dat waren 4 hele goede wissels nou die laatste. En Niels die blokt die Canadees mooi. En die jouwt Shanky een kanaler. En ja, die maken het super oud. Ja, Ja. Dat wie gewoon mag. Wat is je kracht? Nou, wij bleven heel rustig. We zijn heel stabiel. We hebben 4 goede rijders. Dat heeft net elk team. Dus dat is heel belangrijk. Dan bleef die snelheid makkelijk terug gaan litten. En nou ja, en Shanky die finisht altijd bij ons. En ja, die is daar ik, nou ja, die het wel goed.
Shinky, dan moest het je hele leven nog jaren. Ja, hè? ik denk het ik. Ja, nou ja, ik leuk. Het is Ja. toch weer een mooi verhaal. Gerrit, zie je het echt helemaal verkrampt, hè? Voor de... Als dan die laatste 2 rondjes van Zenki, hoe er nou die jongen daar rijdt en hoe er daarmee omgaat, nou dat is en het laatste van die 5 kilometer maar je er een grindpaard heen en hoe er daar heen gaat en dat is gewoon fantastisch. Ja. Super. Even nog meer fjern, zeggen we, van de bondscoach. Hoe je hem alle jaar. Ja, en Shinky die rijdt toch exceptioneel het laatste 2 ronden. Ongelooflijk wat hij daar neerzette. In aanzet van Daan, want het is een beetje die laatste 5 ronden die tellen. Daan zet over naar Freek, Freek die is aan het bouwen. En dan heb je Niels die hem nog een keer kan aanzetten en die lanceert echt Shinky. En ja, ik had niet verwacht dat hij het zou doen, maar ik had wel gehoopt dat hij het zou doen. Ja, en wat hij daar neerzet, loopt gewoon door zo'n bocht heen. Echt, het ijs is echt bagger. En die Koreaan kon het niet, dus je zag het verschil. Ja, dat is echt ongelooflijk. Hij zei het ik, Jeroen, van dat ijs is echt bagger, maar het is krekken zoals de roer heen vleest, als het ware. Ja, het ijs is aan de krek natuurijs op het einde van 5 kilometer. Dus dat je er 4 man constant 44 rondjes door hetzelfde baantje. En op een gegeven moment, ja, dan is een spoor van een hele meter. Dat is eigenlijk... Ja. Maar hoe leer je dat? Ja. Ja, maar daar val je toch 80%? Nou ja, dat is maar krek hoe je ik ken er al vrij makkelijk door het slechte ijs in komen. En ik wil een beetje met de lijn, hè. Als je een beetje jip in de bocht niet zet en dan een beetje Sussen in die snelheid? Ja, maar gewoon dan een beetje het slechte ijs cruisen van plaats dat maar de sporen mij is. En als er een beetje scheef erin is, dan is er hier vast de nog net inrijtjes. En dan moet er net in de schurren komen, dan is het eigenlijk wel schoon. Nee, dat heb ik al geleerd van natuurijs. Ja, dat zou wel. Net in de scoren, nee. Niels, nou bist ook krek van een generatie jeder. Ja, klopt. Als je deze verhaal nou juist, is er een groot verschil tussen Toesto, rieders en nou? Ja, het is zeker een groot verschil. Het is nou allemaal veel professioneler. Ze hebben ook alle rijders bij elkaar zitten. Het is allemaal goed verzorgd. Hè. De opvang en de trainingen wat ze krijgen. Ze trainen nu 2 of 3 keer op een dag. En dat hadden wij in die tijd helemaal niet. En de scholen zijn geregeld voor de jeugd. Het is gewoon veel professioneler. Dan moesten ze er gewoon bij dwaan. Ja, wij stapten in de auto. Ik moest dan helemaal naar Zoetermeer toe. En dan stapte je in de auto, ging je in de auto slapen. En dan kwam je eraan. En dan ging je training doen. Dus ging je weer in de auto, ging je weer slapen. Nou ja, dat deed je een paar keer in de week. Ja. En dan had je huiswerk, maar ja, dan lag je eigenlijk thuis te slapen. Want die moest s'avonds weer op pad om naar de trainingen te gaan. Dus toen was het eigenlijk net mogelijk om op dit niveau te komen? Nee, op dit niveau was absoluut niet mogelijk. En daarom is het ook goed dat ze hier in Nederland deze stap gedaan hebben om het echt te professionaliseren. Ja. Dat is echt super. Ja, want dan gaan we nog een stukje weer om naar de jaren 80. Gerrit, toen was het helemaal nog niks, of wel? Nee, pionieren. En probeer je uit te bouwen. Ik weet niet, er valt wat leuk. Maar we drie trainingen in een week. Dat we Mandi's club trainen en Waanzie selectietraining en vreedstraining. Nou, al gauw uitbouwen met een krachttraining en een skielentraining. En zo probeer je die oren steeds wat op te bouwen. En dat we eigenlijk het maximale was helikoest. En verder is dan weer iedereen die weer aan het werk en die weer in de squallen. En dat verhaal dat ze alleen naar het westen dan moesten om in de kernploeg mooi te doen. Nou ja, dat wie zo'n belasting voor die ouders en zo'n belasting voor de rieders. Want ze konden hier net trainen, dus moesten ze naar de rand Nou, ze moesten, omdat ze zich in de kernploeg rieden, moesten ze hun daar melden, want dan kwamen ze er net in. Dus we hadden eigenlijk geen keus. Maar dat weer rendement 0,0. Nee. Nou, dat is pas van de laatste... 5 jaar. Ja, want wij hebben ik nog wel dat we naar Zoetermeer en Oerlingen moesten. Dat is echt van de laatste periode dat zo is. Ja, ze hebben echt die 5 jaar, dat het echt dat vind topsportcentrum wat nou in Heerenveen is, dat gaan ze eigenlijk nou in de achtertuin. Ja. En ze komen nu een resta in de squallen en alles wordt van gaan regelen. Dat Dus is eigenlijk, maar dat is het, dat is luxe. Het is ook logisch dat je hem zo goed presteert. Dat mat ik. Ja, Bij zeker. zulke mooie omstandigheden. Hè? Daarom. Nee. Maar je kunt wel zien dat het ook echt nodig is. En als je dat ziet hoe in 5 jaar tijd wat er gebeurd is in de shorttrackwereld, hoe de Nederlanders zich daarin vooruit gegaan zijn. Ja, dan kun je ook zien als er geld in gestopt wordt en dat er faciliteiten zijn dat je echt ook wat uit de sporten kunt halen. En dat is echt heel belangrijk voor als je echt mee wil doen met de sport. Ja. Want Jim hebben dat eigenlijk de oronieren ik heel best snel ontwikkelingsjongen. Nou, wij hebben voor Jeroen hier John Monroe, die Canadees. En die het van u is echt wel een beetje een team maken, dat we echt een team worden. En dat we hier op hetzelfde plak trainen gaan en dat het iedereen echt wil van maken. En nou, maar Jeroen,
ja, werd het helemaal uitgebouwd. We hebben nou draaien fysio's, een dokter, we hebben een materiaalman, we hebben een krachttrainer. Ja. Dus het is nou gewoon echt heel professioneel. Onvoorstelbaar toch, Gerrit? Maar goed, dat zei je het dus ook. En als je het shorttrack in Nederland op een kaart zetten willen, dan mag je dat realiseren. Ja. Punt. Ja, en dan zo'n World Cup wat in Dordrecht dan plak vindt, dat is dan helemaal... Nou ja, dat is Dat is kicken. prachtig. Ja, Super. ja. En Niels, koerst op een gegeven moment die sport net meer beoefenen? Vanwege die Brutse reg, die heeft maar het shorttrack opdoen, hè? Ja, dat is al lang geleden natuurlijk. Maar ja, dat is met shorttrack gebeurd. Kijk, als je kijkt naar hoe de beveiliging tegenwoordig is het gewoon super. Ja. Toen was het in Gerritse tijd, om zo maar te zeggen, dan had je stroopbalk, om zo maar te Ja, zeggen. bij hem kwam de boarding heel hard op Mars, zei hij. Had je kussens van bedden. Kerstens van een hele Ja. meter Ja. en nu is de hele boarding. Dus de veiligheid is ook enorm tam om en het moest ook. En vooral nog met deze snelheid. Ja, Dus maar wie het echt 50 gevaarlijk? kilometer in een uur, dus dan moet het gebeuren. Ja, wie het echt Op dat moment gevaarlijk ben je sport? jong, dus dan kijk je daar niet naar en dan zeg je ja, is het gevaarlijk? Nee, het gaat altijd goed. Maar er waren gewoon matrassen die aan langs de baan had liggen. Ja. Ja, dat is gevaarlijk dus. Ja. Ja. Maar goed, het is sowieso een sport, hè? Het vallen gebeurt heel vaak. Vind je het gevaarlijk? Soms? Hey, soms wel eens dat je denkt van... Ik denk als je er bang voor was, dan is het een verkeerde sport. Maar Nooit dat is wat een van? Sjenkie. Sjenkie springt door de loer in, hè? Nou ja, jij had je nou ergens een Oh goal ja, dan hier is de hechtingen in de holle. Ja, even onder het gong, hè? Ja. Even onder de gang. Maar, wat hebben Monique Velsenboer, die had er een dwarslezing gehouden. Ja, maar dat, Ja, dat ik- werd er altijd, dat jaar wij altijd, werd dat weer, ja, een gevaarlijke sport en dan werd dat er weer bij, maar die had ik wel zo. Toen hingen ze helemaal Was er niks? geen kerst en zo aan de zijkant. En Nee. dan word En ik dat net in is- geval, nee, dat is gewoon super gevaarlijk. Maar nou maar die boarding, ja, de kerst die nog, heel serieus, en kerst ik nog wel van alles breken, maar Ja, dat kan mij horen sport. Dat kan maar alle sporten. Ja, dat is ik Gaan we zo. op natuurreis staan, moet je eens kijken wat er gebeurt. Ja, weet ik alles van. Dus, ja, ik weet er alles van. Is Daar het hoor je echt? niemand over. Nee, hoor jij, ik weet hier hoor. Nee, dat is ik zo. Laten we waarom gaan naar de dag van Joert. Want er komt een WK aan. Over 3 weken. 1 maart vertrek je hem? Die kant Een op? beetje, ongeveer. Dat weten we nou niet helemaal zeker, maar die rooi. Wat ben je hem kansen daar? Nou ja, ik denk bij de relay maakt hij zeker een hele goede kans. We hebben een sterk team en we hebben de rest van de wereld even zien laten hoe dat het ik nog steeds wel Ja. ben. Hè? Want ja, dit hele seizoen rond het echt op Nee. relay. We zien er steeds correct net bij en dan de laatste World Cup dat het dan zo uitpakt. En dan denk ik natuurlijk wel vertrouwen voor een WK. Ben je hem nou favoriet? Nou, een favoriet wil ik niet zeggen, maar we doen zeker maar voor de prijzen. Oké, ik wil even waarom een Iris Viervelien Daan. Was dat doe zijdest? Dacht ik al, ja. Ik denk wel 4-4 voorsprong op ons, dus dat er iets voor net dicht. Misschien met de generatie dat na ons, misschien komt die er wel wat dichterbij. 4-4 toch de stoot dat je hem dat lang net helly zoen om bij die vrouw op te zitten. Wat is er gebeurd? Zie ik een goed mis. Ja. Ja. Nou ja, toen we gewoon die faciliteiten, dat liep er ik nog niet helemaal op dat dat zou worden zoals dat het nou is. En ja, nou is het gewoon, de technisch gaan we echt heel erg vooruit. We zijn nou gewoon, we jaren er nou gewoon helemaal bij. Jaren erbij. Ze moet nou echt om je stinken. En dat we probeerden we eens een keer dat we bij een team bijbleven komen. Maar dan deed het al heel goed. Ja. Wat is je een doel krijgen van de trainer? Ik een doel mij. We worden eerste, jongens. Nee, dat net. Maar hij zei wel, we gaan er net heen om de B-finale te rijden. Nee. Die had ik net iets trouwens. Maar, Ja. maar wij gaan er heen voor de A-finale. Je hem geeft voor de A-finale. Ja. En uiteindelijk ga je dan voor de eerste plak, toch? Ja, nou ja, tuurlijk. Als je in de A-finale zit, dan heb je er zo vol mogelijk natuurlijk. Ja. Ja. Shorttrack, dat is ook wel echt. Hoe maar iets mist erin of een oorteam kan daar ik uitschakelen. Hinter op Ja. de vallen en daar moet nemen. En dus dat zou Jeroen ik. De kerst zou ze worden, maar we kunnen ik winnen. Dat ben we nou wel. We Ja. hebben wel de capaciteit om ik te winnen. Ja, want Alleen dan nog- hing het een heel soort van geluk ik al, hè? daarom. Dus, Dat maakt het natuurlijk extra spectaculair. ja, dat zeker. Ja. Maar goed, er zijn altijd lui die het laatste binnen en dat ben je maar ook nooit. Nee, dat ben we nooit. Dus je zit er wel echt in die top. Ja, En geven we dus voor het eerste plak. zeker. Ja, hè? Ja. Leeuw je hem erin? Dat Ja, deze tuurlijk. man Ja, dat... tuurlijk. Capaciteit erin bouwt en Jeroen die bouwt terug. En die bouwt terug naar de Olympische Spelen. En hij had een prachtig team. En er zit ook weer een jonge talent achter. Dus hij heeft alle mogelijkheden. Ja. En wat voor talent krijgen we nog uit Friesland, wij? Isaac de Laat, dat is een Isaac talent. de Laat, hè? Ja. is een talent. Komt van En- Trias. Komt van Trias. En, ja.
Dat is geweldig. En Mark Scheepstra en Maarten had die jongen opgeleid en Henk had hem in de selectie gewonnen. En dat was echt een talent en die roekelt er samen tussen. Ja. Geweldig. Ja. Ja. En bij de vrouwen? Want we hebben hier nou heel dit Friese Nee, maar... eigenlijk is dat armoe, hè? Een beetje in Nederland. Nee, bij ons niet hoor, de club. Oké, kom. Nou, welke vrouw komt er nog bij? Ja, we hebben twee leuke dames bij Jonge Rijn zitten, Susanne Schulting en Aafke Soet. Ja, dat vind ik toch wel echt het talent voor de dames, die komen er zeker aan. Oké. Die worden heel goed begeleid, dus ik zie dat helemaal goed komen, dat er toch jonge aanwas komt. Het komt goed met het shorttrack in Friesland en absoluut. op het WK en hoe 2 hier op Olympische Spelen. Ja. En daar heb ik het maar bij litten. Dank u wel voor de komst hierheen, het publiek. Want zo via dit Boppenslag Café. Na je weekend dan ben we er weer met oren gasten en oren sport. En Mandy vanzelfs weer een reguliere Boppenslag met omtinken voor het WK Allround in Moskou. Nou dadelijk is het nice joet, een heel noffelijke joet aan wensen. Doeg!